De gemeente Dantemariel jouwt subsidie op het isoleren van die huis. En om dat onder de aandacht te brengen, betochten ze een bijzondere actie. Het doel is om mensen in de kunde te krijgen met het verduurzamen van hun woning. Dus de waardebon, dat ze een aardigheidje bestellen kunnen. Zodat ze zorgen dat ze 2500 euro subsidie krijgen kunnen om hun woning te verduurzamen. Want al het geld wat naar de energiemaatschappij gaat, dat had een huishouding natuurlijk liever in de koelkast. Waarom hebben we dan gekozen voor deze speelse manier? Nou ja, dat lokt mensen natuurlijk. Als je de bakjes sjurren, dan haast toch dat mensen sjurren van hey, wat is dat daar? En maar even zien wat het is. Dus het is een mooie manier om de mensen in de kunde te krijgen. Hoe reageren mensen erop? Ja, wel positief. Dus juist dat mensen eerst denken van wat is dit? Maar diezelfde die wordt not als jongen wel heel positief. En ik wel leuk dat mensen waardebon meekrijgen. Ja, dus iedereen stapt er wel in? Nou, net iedereen stapt erin. Maar Waarom net dan? Omdat het natuurlijk bloed hit is, joh. Ja. Dus dat speelt ook wel mee. Ja, maar dan is isoleren dus extra belangrijk. Maar ja, dan hoort het in de huis in ieder geval koeler.